BMW iX3. Die i die staat voor elektrisch bij BMW, maar dat zie je niet hè, als je die auto zo bekijkt. Totdat je de motorkap opentrekt, want hier zit namelijk helemaal niets. Nee, we hebben wel een motortje. Zijn we aan het doen? Jongens, Hey, YouTube filmpjes aan het schieten. moeten we niet werken? Ja. Wat is dit? Wij zijn aan het werken, Werner. Oh, Wij zijn de mini SLS aan het narijden. En Nee. we zijn bijna bij de TC. TC over 89 meter. joh, ik sta midden op de route. Ja, midden op de route. Ik dacht eigenlijk dat jij de TC misschien was. Nee, zeker niet. Hé, maar dit is, wat is dit? Dit is anders. Ja, dit is nieuw. Dit is met een app. We gaan de mini SLS verrijden met GPS-controles in plaats van met fysieke bordjes langs de weg. Dus ja, hier staan gewoon controles en je ziet ze gewoon niet, want ze hangen in de lucht, zeg maar, in de app. Ah, oké. Meen je dat? Het is gewoon een soort van digitalisering aan het doorvoeren. Ja. Ja? Ja. Wat gaaf. Ja, ja. Hebben jullie dat gaat om gewenning vragen, denk ik, hè, van de deelnemers, maar gelijktijdig heel veel voordelen. Ja, wat ons betreft wel. Weet je, als je aankomt bij de finish, heb je meteen een uitslag. Het hoeft niet meer handmatig nagekeken te worden. Plus, een groot voordeel wat wij in ieder geval zien, is dat de letters altijd blijven staan. De controles blijven altijd staan. Dus in theorie kun je de route nog een keer rijden op een later moment. Dat is natuurlijk hartstikke leuk. Maar goed, ook efficiënt natuurlijk, hè? Dat is hartstikke herbruikbaar. Hey, maar wil je het dan eens even proberen? Stap anders even in. Ja, lijkt me goed. Moet ik doen. Hier, Valentijn. Elektrisch. Jouw elektrische? Veel plezier ermee. Hè? Nou, top. Gaan we een keer rijden. Leuk jongens. Lekker warm. MG. Maar Willem, dit is veel nauwkeuriger natuurlijk dan tot op heden. Zeker weten. Ja, we weten exact waar de equipe rijdt. En we weten daarmee dus ook precies, Hier. ja, een letter. Kijk, Ja. kunnen we opslaan, staat meteen op de controlekaart. En equipes die zeggen, ik heb daar gereden, maar ik vond geen letter. En dan kunnen we altijd precies zien, hoe ben je dan gereden, ben je daar wel geweest? In de meeste gevallen kunnen we die equipe laten zien, je was daar helemaal niet. Juist. Houdt het systeem rekening met de rijrichting? Zeker, ja. Dus inderdaad, we kunnen de uitzetter die kan aan elke controle een rijrichting geven, dus overigens niet verplicht. Maar letters die inderdaad alleen in een bepaalde richting gevonden mogen worden, die kunnen ze dan een vlaggetje aangeven. En dan kunnen ze zeggen, nou, alleen van noord naar zuid kan die gevonden worden. En als een equipe dan verkeerd omrijdt, dan ziet hij het niet. Ja, precies. Je moet hem bevestigen, denk ik, hè? Noem even de letter B. Ja. Die bevestig ik. Klopt. Is er dan nog ruimte? Kan ik daarna nog iets? Ja, dus afhankelijk van wat de uitzetter ermee doet, heb je dus normale letters. Die kun je ook weer eventueel verwijderen van je kaart. hier En zie je hebt ik het. stempels. Ja. Dit is dus nu een stempel. Ja. En deze stempel die slaan we nu op en die kunnen we nu aanklikken op de controlekaart. Maar ik kan er verder niks mee. Ik kan hem alleen maar op oké drukken en ja, dat is het. Juist. Er zijn dus ook normale letters, die kun je wel verwijderen. Die komen we misschien zo meteen nog wel tegen. Oké, wat goed zeg dit. Is het veiliger, denk je? Dat is wel een tot op goeie. heden. Want omdat we natuurlijk precies weten waar equipes rijden, kun je dus ook zien hoe hard ze rijden. Dus ja, we komen nu zo meteen in een dorpje. En daar kun je dus nu, normaal gesproken zou je daar een lasercontrole neer moeten zetten. Ja. En nu kunnen we daar ook snelheidscontroles neerzetten. Dus we kunnen daar precies laten zien aan een equipe van, joh, je bent hier gecontroleerd, je reed zo hard. Ja. En nou, dan weten we ook als organisatie wie er te hard hebben gereden op welke plekken. Hier, Kijk. dit is zo'n snelheidscontrole. Dit is zo'n snelheidscontrole. Dus je ziet nu dat we daar met langs reden. Ja? En ja, dat is meteen opgeslagen. Ik kan hem ook niet verwijderen. Ik kan alleen maar oké klikken. En als ik nu hem verwijderen van elkaar, dat kan ook niet. Dus dit is gewoon de snelheidscontrole. En nog iets, de bestuurder die is vaak aan het turen, weet Ja. ik uit ervaring, maar Exact. moet ook andere dingen doen, hè? Dus op straat letten. Nee, dus normaal gesproken is de bestuurder natuurlijk continu in de berm aan het kijken waar bordjes staan, of er een bordje komt. En dan heb je ook de langsrijders die dan wel eens gemist zijn. Ja. Nou, dat zou met deze app natuurlijk eigenlijk niet moeten gebeuren. De telefoon geeft een heel duidelijk signaal. Hij komt duidelijk in beeld. Hij blijft ook afhankelijk van wat de uitzet doet meer dan een halve minuut staan. Je slaat hem op en je kan weer door. Dus die bestuurder die kan zich focussen op de weg. Die kan op de weg blijven letten. Die hoeft zich helemaal niet te ontfermen over die bordjes. Ja. Nou gaan jullie het gebruiken bij de Mini SLS. Ik zie alleen maar mooie positieve toepassingen, dus we gaan het later ook terugzien ongetwijfeld. Zitten er nog meer toepassingen in dan het pure de letters vinden? Zeker. Zoals je hier ziet, zie je natuurlijk gewoon de rijtijd. Zie je. Dus je ziet als deelnemer, in plaats van dat je een klok op je dashboard hebt, kun je in de app direct zien hoe of wat. Ja. Je ziet ook de tripmaster daarboven. Je ziet dus gewoon de totale afstand en ook de intervalafstand. En die kun je dus als deelnemer die steeds resetten op het moment dat jij denkt dat je hem even op 0 wil zetten. En zo heb je dus ook geen echte tripmaster nodig, mocht je die niet hebben in de auto. Precies. Ik kan me voorstellen dat er mensen zijn die zeggen, ja, maar nu heb je een telefoon aan boord. Dan zou ik zeggen, als jij die telefoon aan boord wil hebben, dan kan dat altijd. Ja, nou dat is natuurlijk ook zo. Hiervoor gebeurde het natuurlijk al dat er geruchten gingen over mensen die vals spelen. Dat zal ook zeker zijn gebeurd. Het mooie hiervan is natuurlijk dat als een equipe nu
met deze telefoon vals speelt, ja, dan werkt die app natuurlijk niet, dus dan vind je geen letters. Anderzijds, ja, ik kan natuurlijk ook nog de telefoon van een bestuurder pakken om vals te spelen, dus we sluiten het niet uit. Dat blijft iets, als mensen vals spelen, moeten ze dat weten. Maar het leuke is dat je hiermee wel kan genieten van een mooie route. Ja, precies. En waar je vanaf bent, is het probleem dat een grapjas dat bordje omdraait, of nog erger, weghaalt halverwege. Ja, geen boze boeren meer die letters weghalen, mannen met zwarte jassen. Ja. Die kunnen allemaal thuis blijven. Die letters die staan virtueel in de lucht, die kunnen met de app gevonden worden. En het leuke is ook, ze kunnen altijd worden gevonden. Dus wij rijden nu vandaag deze route, maar volgende week zijn er weer andere mensen die die route rijden. En de week daarna weer anderen. Ja. Oké. Dus dat betekent dat ik met een groepje vrienden, bij wijze van spreken, kan zeggen op een mooie zaterdagmiddag, wij gaan die rit daar rijden. Klopt. Want die is er nog, digitaal. Die is er nog. Dus op redrive.app staat dan die route te koop. Die koop je met een paar vrienden. En je hebt ook een onderlinge competitie meteen. Waardoor je eigenlijk een hartstikke leuk uitje hebt. Wat leuk. Mooie toepassing. Dat is echt gaaf. Ja, goed. Hier moest in, geloof ik. Ja, ik ben niet zo goed als jij bent hierin, Willem, hè? Dat weet Ja, je, maar hè? volgens mij je gaat nu van pijl 5 naar 6 als het goed is. Ja. Oké. Nou, we komen vanzelf controles tegen. Dan kijken we even met je mee op de kaart of het goed gaat. Ik denk dat mensen hier heel snel aan wennen. Want Denk veiliger, nauwkeuriger, Ja. actueler. Absoluut. Het is heel erg duidelijk dat er in je scherm... Kijk, daar is die, de D. De D. Even kijken. En waar zitten we nu precies? Voordat we dan- Ja, ik dacht dat we hier langs de Eem aan het rijden waren, Oh. maar dat klopt dan niet. Ja, maar wacht even. Je hebt niet de helemaal. kortste route gepakt. Maar je hebt die D nu al wel opgeslagen. Dat is stom. Ik Laten val we door de even mand. kijken. Nou ja, wat je kan doen is dat we even kijken of het een normale letter is. Kijk, die kunnen we nog verwijderen. En dan moeten we even Oké, omdraaien. dus dat kan niet altijd, dat verwijderen? In dit geval wel. De uitzetter die kan bepalen of een letter kan verwijderen of niet. Dus dat is een beetje het verschil tussen een normale letter of een stempel. Precies. Stempels die staan gewoon, die kun je niet meer weghalen. Maar normale letters waarvan de uitzetter zegt van ja, als je door hebt dat je fout zit, dan mag je ze nog weghalen. Dus haal hem maar eraf. Dus dit is exact zoals het normaal is. Ja, exact. Ja, dat is ook echt het Dat idee. is goed. Dat Ja. is goed. Dus we gaan even terug. Ja, even terug. Die Ja, kant oké. op. Ja. Oké. Oh, even Op naar de juiste letter. Heb je nu wel de kortste route van 5 naar 6? Ja, als we zo direct langs het water zitten, dan gaan we de kortste route van 5 naar 6 doen. Maar dit deed ik niet goed, hè? Dat ging niet goed, nee. Staat er nou nog? Ja, ik krijg dat hele ding niet gestart. Kom op, Valentijn. Ja, sorry. Hoe werkt dat met een elektrische auto? Ja, een knop. Maar jij rijdt net bij die foutletter langs, hè? Dus weet je. Ja, inderdaad. Navigeren, ik moet nog veel leren op dat gebied. Hop. Goed systeem, Valentijn. Ja, vond je het leuk? Ja, het is functioneel, het is nauwkeurig, het is makkelijk bedienbaar. Hè? Lijkt me wel prettig. Ja, zeker. Goede toekomst. En je zei dat dat navigeren nog niet helemaal in je vingers zat, of dat je dat nog niet helemaal in je vingers had, maar doe 19 juli dan mee met de Mini SLS. Er zijn nog een paar plekken. Heb je Hartstikke plek? leuk. Ja, Ja? altijd. Goed idee. En mocht het met de Mini SLS niet lukken, de route komt ook beschikbaar op de website redrive.app. En dan kun je het nog een keer rijden. Dat is natuurlijk het voordeel van met zo'n app rijden. Dan heb je alsnog het rallygevoel, Ja. terwijl je gewoon op een zelfgekozen moment de route kunt rijden. Dus we kunnen de Mini SLS het komend jaar eigenlijk zo vaak als we willen rijden met dit systeem. Absoluut. En waar halen we 100%. hem? Waar vinden we hem? In de App Store of de Google Play Store. Downloaden, Redrive. Dus een geel logootje, een stempel is het icoontje. Downloaden en even aanmelden met het mailadres wat bekend is bij de organisatie. Super. Mooi, leuk. 19 juni. Heren, ik zie je. Leuk. Mag ik? Ja, dank je. Tot snel. Hoi. Yo. Tot snel. Hoi.